Yo mafketels, mijn naam is Stijn, leuk dat je kijkt naar deze video. Zoals je zag aan titel en thumbnail is dit dus weer een NSR video. En gaan we maar weer eens kijken wat er nou weer aan de hand is. Althans, we weten het waarschijnlijk al, want als ik jullie ga laten horen hoe erg mijn vliegwiel heen en weer schuift, dan denk ik dat we allemaal wel eens kunnen zijn dat het de krukaslagers zijn. Gelukkig heb ik die al. Ja, die heb ik al besteld en de keringen ook, dus dat betekent maar één ding. Blok reviseren en ik proberen en als het niet lukt uithuilen bij Mark. Let's go! Ja, en misschien dat je je al wel afvroeg, wat doen die gaten daar in je zijkap? Nou, heel simpel, ik heb 3 lagen aan de voorkant gemaakt en 1 of 2 aan de andere kant. En omdat er dan gewoon meer lucht vanaf die kuip er doorheen komt om dus het vliegwiel te koelen. Best wel een hele handige oplossing, mede ook door het... Soepel! Enorme toerental wat we natuurlijk kunnen bereiken met een cilinder als dit. Weet je wat nog veel soepeler is? Het valt nog wel mee eigenlijk zo. Ja. Het hangt een beetje vanaf per slag. Nou mensen, ik snap er dus echt helemaal geen fluit van, want als ik dus eigenlijk uiteindelijk hier nu eigenlijk heen en weer aan het halen ben, dan voel ik eigenlijk niks. Niks. Na de slag heel minimaal iets. Maar ja, dat is eigenlijk al vanaf het moment dat je zo'n zware setup erop zet dat hij dat heeft. Het is gewoon, ik snap er echt geen reet van, echt. Maar tegelijk, die kering kan door de leeftijd wel stuk zijn. Dus het kan ook zijn dat als we gewoon eventjes de vliegwiel eraf halen, dat die dan daadwerkelijk daar misschien wel een stukje kering heeft. En ik heb die keringen nieuw liggen. En die kan je er volgens mij van buitenaf gewoon zo opploppen als de vliegwiel eraf is. Dus laten we dat sowieso even doen. En daarnaast kijken hoe überhaupt de ontsteking staat. Want ook dat heeft best wel invloed op die cilinder setup. Aha, ik denk dat ik het heb gevonden. Ja, ja. Ja, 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 ja. Dat hoort droog te zijn daar. Best wel droog. En dat is best wel nat. Daarnaast. Ik weet niet of dat hij dat scherp wil stellen. Ja. Dat als hij zo draait, dat als de verder jij het ontsteking natuurlijk zo zet, dan staat hij best wel vroeg al. En dit is al een snelle plaat, dus dat staat allemaal best wel goed. Dat ga ik niet verder verdraaien. Gaat de grondplaat eraf, wip ik die kering eruit. En dan stop ik de nieuwe erop. Het ding is, dit blok is nog fabrieksorigineel van binnen. Waardoor ik hem dus eigenlijk ook zo lang mogelijk niet wil openen. Maar die kering, er zit allemaal vette shit aan de zijkant. Oké, nu kunnen we het echt even meten en op zich, ja, het zit er wel, maar het is zo minimaal dat ik gewoon weet dat als ik deze boel vervang, dat ik waarschijnlijk hetzelfde bereik. Dus ik wil echt even weten wat ik kan bereiken als ik deze gare, compleet verrotte kering, want hij is gewoon knijterhard ook, als ik hem vervang, wat er gebeurt. Helemaal met deze shit er ook al omheen. Kloot, even kijken. Kijk, waarom we weten dat mijn ontsteking sowieso een vroege is, is omdat je sowieso die kant op wil draaien, wil je hem dus vervroegen, want de ontsteking draait zo. Dus des te eerder dat hij moet bereiken, als je natuurlijk die kant op draait, tikt hij meer eraan. Zo kun je het onthouden. Dus de plaat die kant op is vroeger, die kant op is later. Dit stukje zit bij mij letterlijk zo.
Dus hij staat dan dus al verder vervoegd. En dan kan je dus in die versnellingen, in die verstellingen hem nog vroeger zetten. Dus de plaat die er al op zit, is dus al een vroege plaat. Oké. Ja, dus daar gaan we dan. Kijken of dit enigszins de boel oplost. En anders dan, ja, wordt dat heel lastig. Heel lastig. Wat is het dan, joh? Even met show kopen. Daar zit dus letterlijk niks in. Dus wat de fuck is het dan? The fuck? Kijk, het gekke is dus. Maar daar zit dus, ja, duidelijk olie. Ik wil niks anders bijna claimen dat het is. Dus zal dan toch mijn rechte kering stuk zijn. Het enige wat ik dan zo vreemd vind is, waarom komt er geen druppel uit die fucking uitlaat? Het kan bijna niks anders meer zijn. Ik bedoel, links is die dus echt, ja, is die sowieso dicht nu. Ik heb er een fucking nieuwe kering in gezet. Oh ja, ik rij heel legaal. Ja, laat ik maar snel naar huis gaan. Dus, ik ben alweer veel te snel gaan klooien. Ja, en daarom dat ik dus nu dacht, shit, ik moet filmen. Wat ik tot nu toe zie, is dat de ontbranding best wel rijk is geweest. Op zich, gekke is eigenlijk dat die bougie niet eens zo extreem nat is. Valt me eigenlijk echt wel heel erg op trouwens, what the fuck. De bougie is echt helemaal niet nat. Maar daaromheen is het dan wel weer echt zwart nat. Wat wel weer heel vreemd is, maar fijn. Nou, dat hoort niet echt. Nee. Dus, hier zit gewoon. Dit is gewoon olie nat. Zo, die uitlaatpoort moet ik jullie eens laten zien, hè? Oh, dat is echt niet goed, niet. Ja, de vraag is natuurlijk in hoeverre kunnen jullie dat goed zien op film. Maar dit, veel en veel te nat oliewerk, echt. Ik zal eens kijken of ik misschien gewoon een homebird kan geven. Gewoon zo'n, hoe noem je dat? Ja, het is natuurlijk wel een homebird. Maar ik bedoel zeg maar dat soort, dat schoonhonen, weet je wel?
zodat het niet per se direct naar een overmaat gaat. Anders is het een beetje waste of money voor een nieuwe zuiger. Die er overigens gewoon nog verder goed uitziet. Als ik dan dat soort shit zie liggen, dan, ja, dan heb ik wel zoiets van dat hoort niet echt volgens mij. Ja, dat is koelwater, dus dat is niet zo bijzonder. Ja, ik denk niet echt dat dat goed is. Kijk, daar zitten natuurlijk de twee oliepoortjes, spoelpoortjes voor de keringen. Nou ja, ik weet het niet. Met tegelijk, als je dan ook daar weer erin kijkt, dan denk ik, tering, er ligt daar wel heel veel koelvloeistof. Maar ja, tegelijk, als je hem natuurlijk eraf trekt, kan het koelvloeistof er ook liggen. En waarom ik dat in mijn hoofd heb zitten, is omdat het natuurlijk ook kan zijn dat de kering tussen de waterpomp lek is. Maar ik denk het niet, want tegelijk als je dus dan zeg maar het reservoir ziet en alles, dan, ja, dan koelt hij nog zo optimaal en was daar eigenlijk niks meer aan de hand. Dus dan wordt het nu timelapsen, waarbij we het blokje compleet uit elkaar gaan halen. Beginnende bij ontsteking eraf, dan de olie eruit. Koppelingskant eraf, dan dit losdraaien, splitsen, hopen dat ik de bak in elkaar hou. Dat is eigenlijk de enige issue waarmee ik echt zit. Dat ik denk, alsjeblieft spring niet uit elkaar als ik jou openhaal. Zien wat de schade is. Nou ja, we weten al wat de schade is, want die krukas is natuurlijk zo lek als een mandje links. Als die natuurlijk zoveel speling heeft, dus ik denk dat we eigenlijk de issue al weten. Maar goed, het kan alsnog zijn dat de olie erbij zat. Maar tegelijk als ik nou dit dus kijk... Ja, dit is wel heel zwart, wat ik vreemd vind, maar die bougie is helemaal niet nat. En dat betekent eigenlijk dat als die echt zou verzopen zijn, zeg maar van rechts, dat er dus echt olie zou zijn gekomen vanaf de koppelingskant omhoog naar de cilinder toe, dan zouden die bougies zo nat zijn. Dat heb ik bij de Suzuki. De hele reden dat ik de Suzuki nog niet aangepakt heb, is omdat ik eigenlijk de NSR wou gereden hebben voor de Bonfiets TT. En nou ja, dit kreeg ineens met de NSR, waardoor de Suzuki uitstelt. Want als dit gezeik voorbij is, gaan we met de Suzuki verder. Dus laten we hier maar snel aan beginnen. Zo, heb je alles gewoon weer compleet? Kan je hem gewoon zo neerleggen? Hebben we daar ook geen omkijken naar? Ja, dan ben je de balans compleet kwijt. Want ja, nu kan deze losdraaien van deze twee. En ja, dan ben je de lul op het gebied van je balans. Maar goed, dat maakt nu toch niet uit, want het moest toch uit elkaar. Want anders blokkeert dit, dit. En dit is nou dus de as van je krukas. Ja, nou is het dus altijd het feit dat deze veel langer meegaat aan deze kant dan dat deze natuurlijk meegaat aan de buitenkant. Omdat hier natuurlijk aan deze kant ook gewoon motorolie komt. Maar, ja, dan nog steeds is het wel handig dat als je toch het hele setje hebt, dat je het net zo goed toch helemaal kan vervangen. En daarnaast moet hoe dan ook deze kant er helemaal van af, wil je deze lager vervangen. Dus, ik zal je even uitleggen wat Honda Mark mij altijd uitlegde, dus bij deze een dikke shout-out natuurlijk naar Honda Mark himself. Als je iets wil doen als dit, dus de zijkant eigenlijk eraf halen, a.k.a. het blok splitsen. Terwijl je dat doet, probeer eerst in het midden een klein gaatje te maken. Ga vervolgens dus met een hamer of iets in die richting, het liefst rubber, tikken op de assen terwijl je nog een beetje trekt aan dat karter. Terwijl je dat doet, zal je ten alle tijde de druk moeten houden op de as van het voortandwiel en op de as van je schakelpook. Hierdoor weet je zeker dat, zover je kunt, de bak kan tegenhouden en daardoor ervoor kan zorgen dat je bak niet ineens helemaal uit elkaar ligt als je hem eenmaal gesplitst hebt. Yay! Goed ding! Want mensen, ik voelde nou aan de andere kant eigenlijk goed en volgens mij is die aan deze kant ook speling. Dus dan kan je net zo goed de hele partij doen. Dus deze kant moet er helemaal af. Goed. Hij zit niet eens vast. Ik kan gewoon zo die krukas eruit trekken. Nou, daar, dat is jouw speling. Ja, dat is al issue number one. Kijk dan. Even geschaafd. Nee, hij is gewoon hartstikke vies van de, voor zover ik zou zeggen, olie. Ja, ja, dat was dus gewoon katslek. Nou, maar goed dat hij er helemaal uit is nu dan. Ja, verder deze jongens, ja, dat kan ik jullie natuurlijk niet verder laten zien, maar dat, hij heeft geen speling op de big end, dus dat is gewoon een heel groot voordeel. Nu moeten de lagers eruit. Toch makkelijk van mijn ding. Ja. Ja.
Hé? Dan moet het aan je lager eruit, hè, vindt hij. Nou, dit is een inch groter, of niet? Ja. Echt wel een inch groter. God. Alle twee? Nou, dan zet ik nou sowieso een video neer welke set ik gekocht heb, want dat is dus gewoon één grote lulkoek. Dus, ik zal even bij het begin beginnen, want waarom zeg je, ja, je vraagt je waarschijnlijk af, waarom film je NSR 75? En dat is een best wel nieuw stel ding. Ja, yeah, I know. Ik ging hier dus zoeken, want ik had zoiets bij mezelf, ik heb toch echt het goede spul besteld. MTX 80 kom ik bij deze MTX'en. Dan zal je dus ook zien met de jaren dat ik 82, 83, 83, 84. 82 is lucht, deze drie zijn water. Dan kom je dus bij deze zooi, MTX 80. Kom je bij deze E8 crankshaft slash piston. Dan kom je bij de crankshaft slash piston. Kijk, MTX 80 RS. 1414, zoals je kunt zien, dus het is hetzelfde onderdeel. 6205. Nou, toen dacht ik, oké, dat is dus inderdaad degene die we nieuw hebben, maar zeker weten niet degene die ik dus heb, want ik heb 8205. 6205 MTX 80 RS. Oh, sorry, 6205 MTX 80 RS. Fits all models. En there you go, zelfs de 50 water for some reason, I don't know why. Maar goed, in ieder geval is gewoon hetzelfde ding. Hier ging ik, om het heel even ver in te zoomen, MBX 80. Waarom daar FWD staat, wat eigenlijk altijd staat voor front wheel drive, I don't fucking know. Maar 1515, klikken we erop, komen we dus weer bij, ja hoor, 6205, 6205. I don't get it, echt niet. Nou ja, dus dat klopt allemaal, maar toen ging ik dus zoeken naar wat staat hier bij mij. Nou, TM, en dan nou ja, dachten we eerst B, maar wacht, dat is 8. 8205. Nou staat hier, en dat vind ik een beetje vertekenend, bijna zowat een 8, maar het is echt een 6. TM 8025 van NTN, Honda. Zie je 1,55, dat is foze bullshit. Maar hier stond de CMSNL link. En kijk nou, NSR 75, gaan we naar de krukkast, staat er niet meer trouwens E8. Zoomen we hierin, komen we bij 1514, wat ik vreemd vindt, maar oké, okay, dat zal dan misschien bij hem weer anders zijn. Bij mij niet. 14 en 15 staat er BRG Ball en Bearing Ball. Nou, volgens mij is het precies hetzelfde. Maar in ieder geval, als we ze allebei openen, komen we dus bij TM8205. Wat dus inderdaad degene is die ik ook heb. En hier komen we ook weer bij TM8205. Wat dus fit op onder andere deze. En als we inloggen, dan zien we er nog 21 andere. Maar ja, dat is dus hetzelfde verhaal. Kutzooi. Ja, ik kon natuurlijk niet weten dat uitgerekend mijn MTX-blok een MTX-blok is van een later type, denk ik dan. Maar ja, dat is dus wel R2. Maar ik heb dus expres al gekeken naar een watergekoelde MTX 80. Zoals dus inderdaad ook die laatste drie zijn van MTX. Dus dan zou je zeggen dat klopt, evenals MBX 80. Maar guess what, de waarschijnlijk dus latere types R2's hebben dus al een verbetering in hun lagers. Dat wat in principe niet verkeerd is, als ik had geweten dat dat inderdaad dus veranderd was. Want nu heb ik dus een heel nieuw setje voor Jan Lul gekocht, deels, want de keringen kloppen wel. Dus misschien dat, ja, ik ga zo eens kijken of het los de keren of lagers ergens kan bestellen. En ja, dan gaan we eens even zien of het wel te fixen is. Want ja, nu ligt alles hier eigenlijk open voor ja, Jan Lul.